En zoals iedere tafel van Martinez hebben wij ook altijd een columnist. En onze columnist voor deze keer geef me ook een hartelijk applaus, is professor Jos Swanenberg. Dames en heren. Tilburg University, de Universiteit van Tilburg, is een onderwijsinstituut met een gemeenschap waar tweetaligheid heerst. Naast Nederlands wordt er Engels gesproken en geschreven. De campus is eigenlijk een plek waar nog veel meer talen worden gebruikt. Maar Nederlands en Engels zijn volgens het beleid van de universiteit de talen waarin gecommuniceerd dient te worden. In de praktijk betekent dit dat we het merendeel van onze colleges in het Engels geven, werkstukken en examens in het Engels beoordelen. En met onze collega's vergaderen in het Engels. Het is veel vaker Engels dan Nederlands op de, twee, twa, nou, de tweetalige campus van Tilburg University. Eindhoven University of Technology, de Technische Universiteit Eindhoven, gaat nog verder. Voert een volledig Engelstalig, dus eentalig beleid en sprak daarom haar studenten als volgt aan. Students, make an effort to be inclusive to all your fellow students. Make sure that the diversity of our student population is fairly represented in all your associations and committees. Be open and welcoming and woke. Make sure you are not guilty of language games, such as asking, Are there any international students or can we speak in Dutch? And take the initiative to mingle outside of your own language group of linguistic comfort zone. We see archipelagos forming of all sorts of linguistic subcultures. This is not a good development. Let's not just believe that it's good to work together. Let's actually do it. Einde citaat uit het beleidstuk van de Technische Universiteit Eindhoven. Archipelagos of linguistic subcultures guilty of language games. Het is wel mooi verwoord. De academische gemeenschap wordt alsmaar meer meertalig, waardoor er steeds meer Engels gebruikt wordt onder het mom van inclusie. Maar daardoor worden andere talen steeds verder weggedrukt, zodat meertaligheid, een intrinsiek onderdeel van culturele diversiteit, ontkend wordt en als een bedreiging voor inclusie wordt neergezet. Nou, deze manier van streven naar inclusie leidt tot een taalpraktijk die ongelijkheid veroorzaakt. Engels wordt boven alle andere talen gesteld inclusief het Nederlands. Engels opleggen als voertaal is niet inclusief. Doet geen recht aan de meertaligheid en culturele diversiteit op de campus en houdt geen rekening met verschillen in Engelse taalvaardigheid. Bovendien draagt een eentalig beleid bij aan een verlies van een belangrijk gebruiksdomein van het Nederlands. Alleen Engels Betekent dat er minder kennis wordt gegenereerd in het Nederlands. Het Nederlands minder geëquipeerd zal worden om hoger onderwijs te geven. En zo ontstaat er een kloof tussen hoger onderwijs en het primair en secundair onderwijs. En tussen universiteit en samenleving. Ook tussen universiteit en samenleving. Te veel nadruk op eentaligheid in de wetenschap en in wetenschapscommunicatie leidt tot monoculturalisme in het wetenschappelijke denken. Gelukkig is Tilburg University niet zo ver doorgeschoten in het taalbeleid als de Technische Universiteit Eindhoven. Maar in onze faculteit, die uiteraard School of Humanities and Digital Sciences heet, is Engels veel, heel veel dominanter aanwezig dan Nederlands. Het twee, tweetalenbeleid is er behoorlijk scheef. Natuurlijk hoor je ook wel eens Nederlands en soms zelfs andere talen, maar dat laatste toch maar zelden. De waarde van taal is niet alleen de functie van taal in communicatie. Taal is ook een middel van identificatie, maakt deel uit van je identiteit en speelt een hoofdrol in culturele expressie, in de letteren en in de kunsten. Taal is cultuur en dat vraagt om beleid dat is gebaseerd op waardigheid en gelijkheid en gericht is op rechtvaardigheid en eerlijkheid. Er is immers een enorm verschil in status en prestige tussen het Engels als mondiale taal, de dominante nationale talen en alle andere talen, zoals talen van minderheden. Een inclusief taalbeleid is alleen mogelijk als we dat inrichten op een manier waarop er ruimte voor meertaligheid is. Ik zie de campus graag als een cultureel diverse en dus meertalige gemeenschap waarin we samenwerken en waar we samen aan werken. Gevormd door kennis, communicatie en culturen. En met liefst een heel informeel taalbeleid. Ik heb gezegd. Mooi, dankjewel.